This is the energy vibration Lezing for the month of November. En ik moet zeggen bedankt voor de steun. Het maand van november is a zero positive month. It is the energy van de ster. Ik zie alle jaloezie, hart en bedriegen en dat soort dingen komt tot een eind. Ik zie geheim komt uit, maar ook daar komt de eind van karmatic situatie, oké? Dus we gaan even kijken en zien wat hier komt uit voor jullie. De energie van rechtvaardig, alles dat was onterecht wordt terecht geworden in je leven. Onrechtvaardigheid, dat soort van situatie, dat gaat even werken en spelen in jullie leven. Dat ga je even zien opkomen. Deze week heb 5 weken en de energy vibration van de vis kreeg een schorpioenetje gaat je even laten iets in je leven zien. Eerste week komt positieve nieuws. Deze positieve nieuws komt over de energie van iemand tussen de leeftijd van 25 en 45. Dat is een stermaak of stenbock. Een dame, dat is een vis kreeg ram. Ram of weeskal. Ram. Of een leeuw of een boodschatten, oké? Tweede week, sommige van jullie komen in een ragen of je krijgt goede nieuws over deze persoon. Deze persoon is een stiermaak of stenbock. 8 week, de middel van de maand, de derde week, heb je de 8 van de zware, waar je ziet niet de situatie voor wat het is. Je bedenkt alleen over geld en je winsten en je droom gaat daar best overkomen. Dan hebben wij de energie van de keizerinnen in de 4e week. De energie van de keizerinnen. Zij gaat je helpen met je financial stability. En daar komen genezen met de family en in de family. Oké. Dus als we bekijken je maand, we zien dat some goed nieuws. Als je heeft een situatie mee te maken met een stiermaak of stenbock persoon. Je ziet hier, je krijgt in de eerste week some goede nieuws, maar daar krijg je hem in de tweede week. Je ziet een situatie voor wat het is en dan realiseer je dat je ouders hebben je geholpen of je moeder heb je geholpen uit deze situatie. Nou, in de eerste week gaan naar de tweede week komt een dame hier. Deze dame, misschien is het je vriendinnetje, je vriend of je zus of zo. Je bent beschermd tegen deze dame. Deze dame is een ram, leeuw of een boodschatten, oké? En zij komt in, maar je bent echt toch beschermd tegen deze dame. Als we gaan even kijken, de tweede week en de derde week, je winsten en droom komen uit over een situatie dat heeft mee te maken met de nacht van Pentacles. De energie van de nacht van Pentacles. Deze persoon is een stiermaak of stenbock. En deze persoon zit je hele leven, een hele tijd om je dwars te zitten voor geld. En je gaat even zien, deze persoon zit er dwars te zitten voor geld. En je gaat even zien dat er echt een eind komt hierna. Je moeder of zo, of de universe gaat voor jou geld even zorgen voor jou. Geld komt naar jou. Daar komt een transition in your financial world. En een positive energy. Het kan een situatie waar geld komt van de family of voor jou. Ik zie de energie van de keizerinnen. De keizerinnen is hier en is in een positive. We hebben de energie van de Prince of Pentacles. Energie van de Prince of Pentacles. Het heeft mee te maken dat je gaat overkomen als financiële situatie. Zoiets als je zit te betalen om deze man.
Voor sommigen van jullie, je bent in een relatie met deze man en je wordt gewoon helemaal uitgezet. Outcomes is zeer positief. The sun, de energie van de sun. Dat betekent dat er is een genezing komt binnen voor jullie. Er is zeer genezing en nieuw love komt best wel voor jullie. Een genezing en nieuw liefde komt best wel op in je leven. En je hebt een heel sterke stability. Sommigen van jullie kunnen gaan samenwonen. Sommigen van jullie gaan best wel de geld vinden om jullie uit deze situatie uit te halen. Dan hebben wij de energie van de Seven van Pentacles. Sommigen van jullie gaat even samen met iemand een leven gaan opbouwen. En dat is best wel goed. Ik ken dat je gaat even samen met je familie een leven proberen op te bouwen. Dit is de energie van de 8 van staven. De derde week gaat in de vierde week. Heel veel dingen gaat snel. Geld komt binnen. Je gaat even een betere relatie. En nieuwe liefde komt ook binnen. Sommigen van jullie kunnen gaan samenwonen. Of whatever de situatie whatever de situatie was thuis, het komt best wel beter. De 4 van bokkel is hier en het is best wel. Sommigen van jullie hebben zoiets als, ja, ik wens dat ik heb bepaalde dingen niet gedaan, maar het is gedaan. Laat maar, kijk eens vooruit in je leven, oké? Sterke stability. Ik zie feestje met de family. Daar is feestje met de family. Maar ik zie een transition hier. De family situatie en de liefde. Een transition hier met de family situatie en de liefde. Dat ik moet voor jullie even gaan kijken. Om te zien wat precies is gebeurd. En een transition. Nieuwe liefde. Kom binnen. Voor een dame, oké? Nieuwe liefde, a transition, positive energy komt binnen. You can help. Sommigen van jullie gaat best wel hulp krijgen van je ouders, oké? Some emotional release. Gaat even hierin. Whatever emotional situatie dat je hebt met de family, dat gaat best wel over. En dan hier gaat je even zien, positieve situatie en energie komt binnen. Als we bekijken de algemene energies en werk en liefde. We beginnen met de mensen 15 tot en met 25. Het is veel activity. Heel veel activity. Heel veel dingen gaat nou oppikken en gaat verder uit. Sommigen van jullie hebben verdriet over een situatie met een ontrek situatie dat komt binnen. Dan hebben wij de energie van de 8 van Pentacles, een celebration op je werk en goede dingen. Je gaat op de juiste richting. Als we bekijken de mensen 25 tot en met 45, heb je die energy vibration van snel activity. Heel snel, met een family situatie, heel veel situatie. Dan hebben wij, en we gaan even kijken, de nacht van een nieuwe start. Een nieuwe start komt hier aan het eind van de situatie en daar komt een nieuwe start, oké? Positieve informatie komt over je werk en dat positieve informatie gaat je best en dat positieve situatie gaat je promotie op je werk of een promotie op je werk of een salaris, een grote salaris verstegen, oké? Bonus komt ook binnen, ook met dat soort van energie. Dames 45 en ouder, ik zie je op je werk. Je hebt een beetje verdriet. Misschien sommigen van jullie gaan moeten op pensioen. Daar is een beetje verdriet. Maar het is best wel goed. Je hebt een goed stability. Ik zie ook sommigen van jullie dames houden vast aan wat je heeft. Voor wat voor reden het is. Dan dat gaat je best wel zien. Dames 45 jaar en ouder, we hebben een nieuwe start voor jullie. Er is some celebration en daar is some goede nieuws dat komt binnen over geld. Als we bekijken, de mannen 45 en ouder,
Ik zie hier een nieuwe stad. En als je had een legal, en iets in de rechtbank of zo, je gaat winnen. Als je hebt iets bij de rechtbank, je gaat winnen. En dat is voor de mannen 45 jaar en de ouder. Oké. Ik zie dat je houdt vast aan je stability. Daar komt een eind naar een situatie en een nieuwe stad. En je probeert innerlijke kracht om te vinden. Ik zie je probeer innerlijke kracht om te vinden. Als je sommige van jullie zie niet een situatie over een huissituatie. En je krijgt, je hebt een goed, stevig, stabiel teken, whatever injustice, whatever onrecht dat is gebeurd in je leven. Daar zie je hier een nieuwe stability dat gaat binnenkomen. Nou, in de liefde is positief. Sommige van jullie dat is op zoek en gaat scheiden. Je krijgt best wel veel geld. Als je gaat scheiden, je gaat apart, daar komt best wel geld. Daar is nieuwe stad en mensen gaat verhuizen. Nieuwe huis, ik zie de energie van nieuwe huis. Jullie dames, dat is op zoek naar een huis. Je wil gaan verhuizen, je gaat geld vinden. En je gaat even verder uit in je leven. Je gaat best wel de geld vinden om de verhuizing wat je wil gaan doen. Je wil gewoon verder vooruit in je leven. Daar komt een genezing in voor sommige van jullie. Dat ging door een moeilijke tijd. Vraag Sint Padre Pino. Ja, ging zo snel. Cola. Ja, je start met Sint Padre Pino komt binnen en gaat even hier helpen met deze situatie. Dan heb je een reward dat komt forward, dat is de accolade. Jullie gaat iets krijgen. Jullie wordt gewaardeerd voor iets dat je hebt gedaan in je leven. Oké, jullie gaat even gewaardeerd. Nou, de energie van de unicorn komt op en het zegt be receptive naar nieuwe ideeën en situaties. Dus die wil je gewoon jezelf gaan vinden met een nieuwe ideeën. Dat komt op voor jou, een nieuwe idee dat komt op voor jullie en dit is best wel positief. Een heel positief nieuwe ideeën dat komt op voor jullie. Neem het. Het is gewoon toegegeven. Het is een idee dat de universele engel en gidsen gaat aan je geven. En neem het even door. Het is een zeer positief maand voor jullie. Het is een maand van genezing. Jullie hebben heel veel. Jullie hebben je winsten en je droom komt uit over geld. Sommige van jullie was op zoek naar geld. 9 van Pentacles, 10 van Pentacles. En je hebt ook de energie van de 10 van this is family. A balance in your family. En geluk met geld en geluk met de family. Oké. Een zeer, zeer positief maand. Nieuwe liefde komt uit. Die wil je laten zien. Sommige van jullie gaat even samenwonen. En met een nieuwe liefde. Sommige van jullie komen in aanraking met iemand nieuw. En je gaat even samenwonen met deze persoon. Zo nieuwe liefde komt best wel in je leven. Oké. Zeer positieve situatie en energie dat komt uit. Ik vraag jullie de algemeen lezing te even gaan bekijken. En als je deze maand ga even naar de full moon lezing gaan bekijken, omdat daar is meerdere in de full moon lezing. Het is een maand van geluk, dus probeer even de juiste pad te vinden om geluk in je leven om te krijgen. Dat gaat je best wel zien, even hier. Goed positieve situatie komt op goede nieuws over bepaalde onterecht. De situatie dat is in je leven.
goede nieuws over wat onterecht situatie dat is in je leven gekomen. Dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve maand toegediend. Namaste, tot de volgende keer.